Welkom in de verlenging van Tafel Voetbal. Hier bespreken we alles wat eigenlijk de televisieuitzending niet aan bod is gekomen. Bijvoorbeeld dat voetballers nooit op stap gaan. Hè? Nee. We gaan nooit op stap. Jawel. Nu minder, moet ik zeggen. Tijdens het seizoen wordt er wel eens wat bier gedronken of niet? Ja, zeker. Ja. Ik ben afgelopen vrijdag heb ik nog wel een biertje gedronken na de overwinning op de Graafschap. Ja. Dus, dat moet ook kunnen, vind ik. Dat hoort er toch bij. Je bent als voetballer, hè, je hebt iedere week een meetmoment. Hè. Daar leef je dus van maandag tot aan de wedstrijd in het weekend. Leef je daar, tenminste, ik leefde daar altijd als een perfecte atleet naartoe. En dan heb je die ontlading. En dan moet je daarna, je kan toch niet slapen 's nachts. Daarna met die jongens gewoon een biertje drinken en lekker op stap. Ja, er zijn er ook die gewoon niet drinken. Hè? Zondags een klein beetje uitlopen, herstellen. En 's maandags ben je weer het ventje en staat het vizier weer op de volgende. Ja, het is een biertje drinken en op tijd. Hoe laat ga je naar bed in het weekend? Als je niet hoeft te kan tegen gebruik als niet voelen, voorzichtig nu. Hè? Als ik niet hoef te voetballen. Ja. Maak je het laat? Ja, een uurtje of 12, 1 of zo. Meestal dan wel. Kun je veel schade toebrengen. Als je drinkt. Ja. Wij gingen bij VVV vroeger, of we gingen naar Helden, naar Palladium, Cupje toen nog. Of we gingen de grens over naar de Ederij. Ja, en dan werd het wel wat later als 12, 1 uur. Nu ga je reclame maken, dat gaan we niet. Je bent terug bij VVV op de eerste divisie. Beelden van jou bij Fortuna, die kunnen we nog goed herinneren. De hat-trick, natuurlijk, 2015. Tegen Roda. Gaan we, 2 penalties eraf. Penalty specialist, hè? Nee, maar 3 goals in 1 wedstrijd. Dit is de wedstrijd in jouw carrière. Dit kleeft forever aan je. Maar je bent ook nog een penalty specialist eigenlijk. En die laatste is door het midden, kijk. Ja, laatste door het midden, ja. Ik heb er 13 genomen in het betaalde voetbal en 13 keer gescoord. Dus, dat zijn prima statistieken. Ja. Dat zijn inderdaad. Ja. Heb je Nosselen al een berichtje gestuurd hoe het moet? Niet hoe het moet, maar ik heb wel een berichtje gestuurd om een... hart onder de riem. Ja, zeker, ja. Maar heb jij geen... hebben ze bij VV ook een lijstje? Sta je als tweede na Kossidis? Of, Ja. Ja, toch? Ja, zeker. Je staat bovenaan de lijst eigenlijk. Ja, Kossidis staat op 1. Kijk, ik vind ook een spits moet... vind ik ook. Penalties nemen in eerste instantie. Die leeft voor zijn doelpunten. En wat een mooie is vorig jaar... laatste en die wedstrijd, moeten we verkopen. Ja, precies. Ja. Einde van het seizoen vorig jaar... mijn allerlaatste wedstrijd voor Fortuna kregen we in de laatste minuut een penalty bij 1-0 achterstand tegen NEC. En het hele publiek scandeerde mijn naam dat ik die penalty moest nemen. En uiteindelijk heb ik hem aan Cladon laten nemen. Want uiteindelijk hij leeft voor zijn doelpunt. Hij staat eerst op het lijstje, dus ik ben me er ook niet mee gaan bemoeien. Maar achteraf zei hij wel van als jij hem had willen nemen, had ik gemogen, speelde toch nergens meer voor. Dus, maar ik vind een spits moet penalties nemen in eerste instantie. Maar wat maakt je een goede penalty-nemer? Zeg maar, ben je totaal relaxed of ben je heel zenuwachtig voordat het gebeurt? Ik ben over het algemeen heel relaxed. Maar natuurlijk, als je achter die bal gaat staan, dan voel je wel die druk van je moet hem scoren. Want zeker op belangrijke momenten. Want anders dan... Ja, Noslin zei namelijk, op het allerlaatste moment bedacht ik me. Dat is... andere keuze. Dat is tenminste niet hoe ik het doe. Kijk, je hebt spelers die wachten op de keeper, maar... Maar dat doet hij ook niet expres, dat hij zich bedenkt. Maar dat moet je eigenlijk in je hoofd hebben. Wat het ook is, ik laat me niet van de wijs brengen. Ja. Het plan wat ik van tevoren bedacht heb, ga je doen. Precies, want dat hij zei, ik heb extra tijd getrokken om rustig te worden. Ja, en daar ben je er al mee bezig. Ja, dat is wel lekker kwetsbaar, maar dat lijkt me net niet de juiste oplossing. Maar was jij een goede... Ik nam de penalties niet. Ik heb er eentje genomen vlak voordat we in de nacompetitie in 88 promoveerden. Harry Schelkens zich op het doel. En ik schoot in de jeugd, maakte ik 39 doelpunten als spits. Dat werd daarna heel fors minder in de betaalde voetbal. En ik schiet hem tegen Harry zijn rechterhand op, linkerhand op, tegen zijn gezicht en hij ging erin. Ja, Harry, hoe wil je ze hebben? Ik zei, je mag ook met je handen, hè? Ja, dat was niet de specialiteit. Mijn vader wel, trouwens. Je vader wel. Als je gaat nadenken bij een penalty, want kijk, je penalties zijn op televisie. Hè? Dat was zelfs in onze tijd al. Dus als je de week ervoor een penalty had genomen in de linkse en je gaat dan weer achter de bal staan een week later. Ja. En je gaat dan denken, zou die keeper die penalty vorige week gezien hebben? Zou die naar die hoek? Ries, dan kies je die andere hoek en dan gaat het fout. Ries, maar in jouw tijd hadden we toch boekjes. Jan Reker had een boekje. Kijk nu, de Google je, waar schiet hij? En dan heb je die heatkaart en dan weet je waar die ballen komen. Nog even mijn vader in 1960, thuis tegen Twente. Als je hem maakt, blijven ze erin. Als je hem mist, in de oude Geuselt hier, net in de Geuselt, dan degraderen ze als hij hem mist. En hij schiet hem keihard recht door het midden en ze blijven erin.
Mooie, dat paard van Twente. Dat is wel een mooie herinnering. Ja, dat is fantastisch. Heb je dat logo van Twente, dat was dan neergeknald, zeg maar. En hij zat dan met een pistool, getekend. Mocht er nog, zat hij zo op dat paard van Twente. Ja, een hele mooie. Hij nam wel. Heb je die wedstrijd live meegemaakt? Nee. Dat was ik 2-3 jaar. Nee, maar ik wel de krantenknips staan nog van. Heel leuk. Ah, mooi. Ja. Mooie herinnering. Wat jij zegt over dat keepers zich informeren in spelers, waar ze hem schieten, heb ik me altijd geïnformeerd in wat keepers doen. Ja. Gaan keepers gokken ze, dan kun je door midden schieten. Blijven ze staan? Blijven ze staan, wachten ze lang, dan ga je van tevoren al... Roel, maar jij bent links, hè? Ja. Naar welke kant duik jij het liefste? Naar links. Denk even na. Denk even na. Ja, naar links. Ja. En een keeper die rechts... Ik ben rechts, ik duik het liefst naar rechts. Ik duik liefst naar rechts. Ja, dat is nou jammer. Weet je, dan heb ik een prachtige wet van meden en persen. En dan sorry, ik duik ook naar rechts. Ik ben links, maar... En we gaan hem rechts doen. Ik zou altijd... waar je liefst naartoe rechts. Ik zou altijd naar rechts gaan. Ik ben links en ik zou naar rechts duiken. Nou, tot zover. Toch bedankt. Dit gaat als we dan toch over Fortuna hebben. Jij zei bij je afscheid bij Fortuna, werd je gevraagd door een van onze verslaggevers. Hoe kijk je terug op dit seizoen? Het was onrustig. We hebben het heel veel over Velasquez gehad. En over het gedoe rondom Boerak. Natuurlijk een vedette om mee te spelen. Maar heeft ook wel wat reuring opgeleverd. Je zei toen net, het was eigenlijk best wel een rustig seizoen. Ja. Maar vind je dat nog steeds? Er was wel heel veel te bespreken, laat ik zo zeggen. Ja, maar ik denk dat het binnen kamers viel op zich wel mee. Alleen, je kreeg een aantal keer het sneeuwbaleffect dat er een klein vuurtje was. En dat werd in één keer iets heel groots. Zo werd het gemaakt. Maar uiteindelijk is het binnen de club eigenlijk best wel rustig geweest. Want ik vraag me dan af, als je dan in de kleedkamer zit en het wordt al gezegd van er wordt vooral in de media heel veel over gesproken. Kun je daar dan ook om lachen als je daar zit en van kijk wat hier nou weer langskomt? Nou ja, soms wel, maar het irriteert me ook wel eens. Maar ja, ik denk ook wel dat Fortuna dat niet helemaal goed aangepakt heeft. Want op een gegeven moment was het verhaal dus dat we geen salaris hadden gehad en dat we zouden willen gaan staken en dat verhaal kwam. En dat Boerak links en rechts wat geld bijstopte. Ja, maar dat is, zover ik weet, nooit gebeurd. Kijk, het is wel 1 keer voorgekomen inderdaad dat het salaris te laat was. Naar het kantoorpersoneel hebben ze dat goed gecommuniceerd, naar ons niet. Dat was een miscommunicatie. Dus ik werd toen op een gegeven moment door een journalist gebeld van hoe zit het met het salaris? Ja, ik heb gehoord dat jullie nog geen salaris hebben gehad en we hadden op dat moment echt nog geen salaris gehad. Dus ik zeg van ik heb gewoon mijn salaris gehad, want er was vanuit Fortuna niks gecommuniceerd. Dus ik wil niet degene die zijn die gaat zeggen van... maar uiteindelijk... een half uurtje later wordt de directeur van Fortuna gebeld, Ivo, waar ik heel goed contact mee heb. En die vertelde uiteindelijk van we hebben gecommuniceerd, de salaris is inderdaad later deze maand. Weet je wel. Dan denk ik van had dat eventjes van tevoren gecommuniceerd. Dan, volgens mij nu loop ik hier te liegen en had gewoon van jongens, als jullie gebeld worden, dit is het verhaal, zo is het. En wat het dan ook is, maar dan hebben we één lijn. Was het dan niet dat niet altijd duidelijk was wat van bovenhand besloten was, er was nog naar onder nog niet eens doorgedruppeld. De communicatie was niet optimaal vorig jaar. Ja, bijvoorbeeld dit was een mooi voorbeeld daarvan. Kijk, voor de rest, wij krijgen ook niet alles mee van wat er gebeurt. Nee, maar dat bedoel ik. Ik vond wel dat Sjoerd Arts het heel netjes heeft gedaan, want die jongen kwam ook vaak in onmogelijke situaties terecht. Met name door de pers, doordat hij niet precies kon zeggen hoe het in elkaar zat. Gewoon. Ja, gewoon zijn verhaal afgestoken. Netjes wat jij zo doet, zo hoort het ook. Dus shit hou je binnen. Ja, precies. Dat, keurig. Ja. We gaan naar onze rubriek in de verlenging, de Hall of Fame. Het is Luijbers die de bal erin haalt. Goal Helsing tussen schoonvader en schoonzoon. Hij gaat scoren. Erik Meijer. 2-0 over. De VVV blieft Eredivisie. Ja, daar zijn we weer. Hall of Fame, natuurlijk allemaal voetballers, trainers, mensen die bij het Limburgse voetbal van belang zijn geweest voor onze gasten. Roel, wie wil jij erin zetten? Ik heb lang getwijfeld, want ik heb best wel veel te danken aan veel trainers, denk je dan al snel aan. Maar uiteindelijk is het bij mij redelijk begonnen met Wil Boesse. Ik ben naar Fortuna gekomen in het eerste jaar, maar 8 wedstrijden gespeeld onder eerst Wim Düsseldorp, daarna Tini Ruijs. Toen ging Wil Boesse het overnemen en... die heeft mij echt wel geholpen in de punten die ik moest verbeteren om baasspeler te worden. En uiteindelijk 2 jaar lang onder Wil Boesse alles gespeeld, play-offs gehaald. En, dus hij heeft mij wel
laten inzien wat er nodig was om professioneel voetbal te spelen. En daarbij geholpen. Dus, en op een manier die goed bij jouw karakter past dan? Ja, zeker, absoluut. En welke manier is dat? Ja, kijk, ik ben natuurlijk niet de grootste speler. Ik ben bijna 1,80, centrale verdediger. Dus ja, dan moet je het op een andere manier aanpakken dan... Wil Boeze zelf ook. Dan dat jij het vroeger... Ik hoefde niet te springen. Nee, precies. Het vlindermes. Ja, dus dan moet je slim zijn. En dat was dus wat Wil Boeze zei. Niet dat ik een vlindermes moest worden, maar dat ik meedogenloos moest zijn in duels. En dat ik daar mijn verbeterpunt lag. En slim spelen natuurlijk. Dat deed ik altijd al wel, denk ik. Niet altijd, maar vaak. Dus ja, daar ben ik mee aan de slag gegaan. Vooral op training en in wedstrijden. En ja, dat heeft me wel... een stuk beter gemaakt. Slim bedoel je? Goed staan, zodat je dat onder andere aan snelheid maar dat niet opbreekt. Precies, maar dat had ik op zich wel al. Alleen gewoon het meedogenloos zijn als je een duel speelt. Echt met mes tussen de tanden. En, beetje Frank de Boer-achtig dan ook, hè? Ja. Niet de grootste, sterk in de lucht, goede paas en goede tackle. Ja. En Wil Boeze doet het heel goed nu, hè? Met Jong PSV. Gedeeld koploper met Roda. Ja, knap. Dus hij staat weer op het veld, na de assistenten zijn geweest. Oké, goed. Wil Boeze staat erin. Dan namens de redactie zetten wij nog rode doelman Jan Jongbloed erin. Ja, mooi. Natuurlijk de WK-finale gespeeld. Onlangs overleden op 82-jarige leeftijd. 24 interlands gespeeld. Dus Wil Boeze en Jan Jongbloed in de Hall of Fame. Zullen we nog even kijken hoe dit er dan uitziet? Want we hebben natuurlijk Frans Curver gehad, en Dick Nanninga, Babangida, Pierre Vermeulen, Bert van Marwijk. Is dat wel schuld, hè? Dat wij in Nederland een keeper beoordelen op zijn voetbalkwaliteiten. In plaats van op zijn keeperskwaliteiten. Ja. Hij was de eerste. Ja. Goed zo. Staat erin. Staat genoteerd. Van Krooi naar Mekka. Ja, Wijnaldum gaat ook zandhappen, zag ik. Hè? 3 jaar zelfs getekend. Er gaan er veel nu, dat is echt jammer. Ja. Waarom vind je dat jammer? Waarom vind je het jammer? Ja, ik denk uiteindelijk dat het voetbal aan dat geld ook straks ten onder gaat. Het is natuurlijk belachelijk wat daar... Goed, zolang het de spelers zijn die echt op hun retour zijn, dan kun je daar nog een sideshow van maken. Vito is niet op zijn retour natuurlijk. Nee, dat weet ik. Maar daarom zeg ik dat. Maar zo Wijnaldum of zelfs Ronaldo... Want City zijn er ook een paar spelers daarheen. Hè? Ja. Die waren echt nog niet daar. Of die hebben te horen gekregen dat ze dadelijk mee mogen doen in de Champions League. Dat zal voor Van Krooi niet zoveel uitmaken, maar voor die andere spelers wel. Ja, dat gaat niet gebeuren natuurlijk. Ja, geef Van Krooi ongelijk. Ja. Ik zou het ook doen. Ik zou het niet kunnen, want Maastricht is te ver weg van... Ik ben ook benieuwd of Vito het kan. Hij is toch wel zeer gehecht aan Venlo en misschien naar Rotterdam. Nou, ik zou wel proberen, laat ik het zo zeggen. 1 seizoen of 2. Nou. Ja, ik zou het ook zeker doen op zijn leeftijd. Nou. Tuurlijk. Ja, jullie moeten het voorlopig gewoon hier doen. Dankjewel voor je komst, Roel. Nogmaals, jullie ook, heren. Fijn dat jullie er waren. Volgende week weer. Dit was hem, de verlenging. Volgende week maandag weer op L1 Televisie een volgende Tafelvoetbal. Tot dan.